optocht die voor het eerst wordt gehouden vanuit Zuidoost naar het Oosterpark. De betekenis voor deze mensen is dat ze vandaag kunnen laten zien dat al hun inspanningen in de afgelopen jaren ervoor hebben gezorgd dat er excuses zijn gekomen. En zoals men al eerder zei, de wieg van de excuses staat in Amsterdam Zuidoost. Kitty Kotti, verbreek de ketenen. En vooral de ketenen die nog vastzitten aan onze armen en aan onze hals en aan onze benen. Wij moeten ook zelf, of ik moet ervoor zorgen, dat die ketenen verbroken worden. Je moet jezelf bevrijd maken. Want als je het niet zelf doet, dan blijf je verbonden en gebonden. Ik loop mee met mijn groep omdat ik niet vier, maar ik gedenk. Ik wil herdenken, daarom hebben we ook blauw aan, rouwkleur. We zijn verbonden met onze voorouders. Heel belangrijk om deze dag te herdenken voor de bevrijding, voor ook mijn voorouders. Hoe hard ze gewerkt hebben, dat we er vandaag deze dag kunnen herdenken. Het is een kwestie van een stuk van bezinning om te zien wat voor leed, wat voor pijn mijn voorouders geleden hebben. Voor mij betekent dat we vrij zijn en dat wij vrij mogen blijven. We zijn allemaal hetzelfde, één kleur. Vandaar hopen we gewoon op dat de koning de excuus aanbieden. Dat maakt heel veel goed bij mensen. Er zijn heel veel mensen al jaren aan het wachten voor onze voorouders dat een excuus wordt aangeboden. Wat hoop je van deze dag? Dat het een begin is van een gezamenlijke toekomst waar iedereen elkaars verhaal wil leren kennen om gezamenlijk verder te gaan. Die mars uit Zuidoost die zijn hier natuurlijk intussen aangekomen. Ook de mensen van de andere mars, de Biggie Speakery Mars. Dat betekent grote spiegels en dat verwijst naar hoe vroeger in Paramaribo de slaafgemaakten eigenlijk alleen grote winkelruiten als spiegel konden gebruiken om te kijken hoe ze er dan uitzagen. Wat opvalt is dat bij die Biggie Speakery Mars dat daar mensen in meeliepen die wel iets meer willen dan alleen excuses in woorden. Een van hen is Mitchell Essayas, een bekende actievoerder, onlangs nog koninklijk onderscheiden. Die wil wel, zeg maar, excuses plus. Terwijl andere mensen, ja, die staan daar toch weer wat afwachtender in. Nou, dat het een historische dag is, 150 jaar afschaffing van de slavernij. Extra historisch omdat er excuses zijn gemaakt door premier Rutte. Een aantal steden natuurlijk daarvoor. En dat is belangrijk, betekenisvol, maar onvoldoende in onze ogen. Als het niet wordt verbonden aan een serieus programma gekoppeld aan herstel of herstelbetalingen. En die boodschap hebben wij op een vreedzame, doch krachtige manier geprobeerd uit te dragen. Nou, ik verwacht dat het een hele mooie, fijne dag is, ondanks de regen. We hebben heerlijk gelopen, heerlijk gedanst. We voelen ons lekker vrij. Een dag van liefde, vrijheid en respect. En ongeacht op een gegeven moment je afkomst, je ras, je geloof, je etniciteit. En dat vind ik dat je jezelf mag zijn in deze wereld. Ja, deelnemers aan de verschillende optochten die deze kant op zijn gekomen. Inmiddels zijn de meeste mensen in het Oosterpark. En hier bij het Slavernijmonument nemen de meeste genodigden hun plekje in afwachting van de komst van de koning. We zien daar Sharon Dijksma, burgemeester van Utrecht. En ook Jan-Anthony Bruin, pas herkozen voorzitter van de Eerste Kamer. En daar is natuurlijk minister Jesselgus van Justitie en Veiligheid. Nou, veel bewindslieden die zijn vandaag ook op pad naar elders in het land en naar het Caribisch deel van ons koninkrijk en ook naar Suriname. Dit om te markeren dat vandaag ook het officiële begin is van het herdenkingsjaar slavernijverleden. Ja, ik zei het al, het Kitty Kotti Festival, dat normaal aansluitend hier in het Oosterpark wordt gehouden, is verplaatst naar het Museumplein. En daar is Malou Petter. Ja,
en dat is toch wel een beetje wennen voor de mensen hier. Toch wel knusse Oosterpark, waar al die kraampjes dan zo langs die smalle paden staan, ingeruild voor het grote museumplein. Maar, zeggen ze, het voelt daardoor wel meer als een festival. Er is veel meer ruimte te midden van al die gebouwen uit de geschiedenis, waar het vandaag natuurlijk zo om gaat. En ja, inmiddels is het eigenlijk wel gezellig. Het wordt steeds drukker. Daar is al veel muziek. Er wordt gedanst en er is uiteraard zoals altijd heel veel eten. Alle ondernemers waren hier vanaf 8 uur vanochtend. Toen kwam het nog met bakken uit de hemel. Maar inmiddels is het droog. En ik kan je zeggen, we ruiken alweer naar barbecue. Dus zoals het hoort eigenlijk op 1 juli. Er is heel veel kip, broodje pom uiteraard, schaafijs. Dames, mag ik even iets vragen aan u? Mevrouw, wat wordt hier aangeboden vandaag? We hebben barbecue, we hebben patat, we hebben bloedworst, vleesworst. Hier hebben we nasi, telo, bara, lumpia en verschillende koekjes. Het ruikt al heerlijk. Het Oosterpark is ingeruild voor het Museumplein. Wat vindt u ervan? 50-50. Leg eens uit. Als je echt naar de slavernij kijkt, dan staat het standbeeld in Oosterpark. Dus dan zou je denken dat het daar logisch is. Maar als je naar de ruimte kijkt en het omvang, dan is het hier wel veel beter. Mensen lopen niet op elkaar. Je kan makkelijk met elkaar praten en je hebt genoeg ruimte om te lopen. Hoe belangrijk is het dat het vandaag groots gevierd wordt hier? Ja, wel belangrijk, want het is toch een kwestie dat best wel schade heeft gebracht bij mensen. En het is toch een soort van dankbaarheid dat mensen nu in vrijheid leven. Dank u wel, heel veel succes vandaag. Gaat lukken, want er staan hier al, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar rijen dik te wachten voor al dat lekkers. Eerst is zometeen het herdenken en dan gaan ze hier uitgebreid vieren vanaf het Museumplein dus. Ja, het Museumplein waar ze dus ook mee kunnen kijken naar de toespraak van Willem-Alexander. De koning heeft zich al vaker uitgesproken over het slavernijverleden. En vorig jaar december liet hij weten dat er een onafhankelijk onderzoek komt naar de rol van de Oranjes in de koloniale geschiedenis. Maar nazaten van tot slaafgemaakten hebben hem opgeroepen om ook zelf excuses uit te spreken. Begin dit jaar is Willem-Alexander in het Caribische deel van het Koninkrijk. Op bijna alle eilanden gaat het daar over het slavernijverleden. Ik vraag u als de eerste koning in de wereld om 1 juli 2023 de werkelijke stilte te verbreken, als het mogelijk is. Dat zal voor ons heel belangrijk zijn. Dus please overwegen. De oproep komt na de excuses die minister-president Rutte even daarvoor namens de regering, waar Willem-Alexander deel van uitmaakt, aanbiedt. Koning Willem-Alexander heeft dan al besloten de gouden koets niet langer te gebruiken op Prinsjesdag. De koets is omstreden vanwege het zijpaneel dat het Nederlandse slavernijverleden zou verheerlijken. Dit jaar op Koningsdag is het Nederlandse slavernijverleden een gespreksonderwerp. Tussen de dans- en sportdemonstraties door. Wat ik zelf als persoon vind, is natuurlijk dat het onrecht, de misdaad tegen de menselijkheid, die slavernij was, en dat heb ik ook uitgesproken, nog steeds de dag van vandaag zichtbaar is in de maatschappij via discriminatie. En we kunnen er niet onderuit om eerst discriminatie op te lossen in Nederland, voordat we echt ook samen helend kunnen werken aan dat verleden. Ja, de koning op Koningsdag in Rotterdam. Een van de mensen aan tafel toen hij sprak met de koning is Natasja Slagtand. Ook wel bekend van Tasha's World. Welkom. En welkom ook Gilberto Morichal. Jij bent vrijwilliger bij Stichting OCAN. Dat is een organisatie die zich inzet voor Caribische Nederlanders en Caribische mensen überhaupt. Om met jou te beginnen, Natasja. Welk beeld kreeg jij van de koning toen je dat gesprek met hem had op Koningsdag? Ik moet eerlijk zeggen dat het vooral een spannend moment was, ook voor hem, denk ik. Voor mij iets minder. We hadden denk ik ook wel echt in ons hoofd wat we wilden vragen en waar we het over wilden hebben. Maar ik denk dat het toch wel best wel pittig is als je dan open en bloot, nu met de microfoon open, een gesprek gaat voeren over zoiets wat zo beladen is. Want jullie zeiden ook echt, maak die excuses. Ja, daar hebben we toe opgeroepen, ja. Net zoals heel velen voor ons natuurlijk. En die excuses, die gaan dan niet over ons persoonlijk.
Omdat ik denk ik een van de mensen ben die niet echt wacht erop. De klap is al zo lang geleden uitgedeeld dat de excuses eigenlijk een beetje, dat je die al voorbij bent. Je bent al bezig met het werk wat moet worden gedaan. Maar het werkt wel helend en verbindend voor onze mensen. De nazaten van de tot slaafgemaakte, om die excuses daadwerkelijk te gaan horen. Ja, Gilberto Morichal, helend en verbindend dat toch de koning die excuses zou moeten maken? Jazeker, de koning vertegenwoordigt de natie. Hij vertegenwoordigt de ziel van onze natie. En de pad wat wij naartoe willen gaan, de visie voor de toekomst. En het is zo belangrijk dat de koning ook dat erkent en een actieve rol speelt in die pad naar heling, in die pad naar herstel, in die pad naar verandering. Zonder dat, wie zijn wij dan? Dus hij moet dat echt doen wat jullie betreft. Daar zitten jullie op te wachten straks. Over een half uurtje gaat hij spreken. Nou ja, op te wachten. Ik moet eerlijk zeggen dat ik daar heel open in sta. Ik heb ook niet verwachtingen. Hij heeft heel duidelijk gezegd, we moeten eerst het onderzoek afwachten of de onderzoeken afwachten. En dan haal je adem en je gaat door. En dat is denk ik het allerbelangrijkste. Maar zoals ik al aangaf, het is belangrijk wat daar daarna gaat gebeuren. En daar Die komma. Nou, daar gaan we het uitgebreid deze uitzending ook over hebben. Dank Gilberto Morichal en Natasja Slagtand. Ja, ook in het Caribisch deel van het Koninkrijk en in Suriname wordt straks meegekeken naar de speech van de koning hier. Daar is het nu heel erg vroeg in de ochtend en in Paramaribo is correspondent Nina Jurna. Dit is het beeld van Kwaku hier in het centrum van Paramaribo en dat staat symbool voor Kitty Kotti, de verbroken ketenen. Het is nog vroeg hier in Paramaribo. Mensen zijn eigenlijk net wakker. De dag is begonnen met het luiden van de klokken om deze speciale dag in te luiden. Straks, iets later op de ochtend, zal er hier een ritueel plaatsvinden, een plengoffer voor de voorouders. Daarbij zal ook president Santokki aanwezig zijn en minister Hoekstra uit Nederland, die is inmiddels geland. De speech van de koning die wordt hier op de televisie uitgezonden op de Surinaamse zenders. Mensen kunnen die volgen. En daar wordt ook met belangstelling naar uitgekeken, want mensen die hechten er veel waarde aan als de koning excuses zal aanbieden. Later op de dag zal in de Palmentuin het feest losbarsten. En dan gaan mensen prachtig versierd in kleding, in traditionele kleding, de straat op. In Suriname is Kitty Kotti eigenlijk altijd al een nationale feestdag, een vrije dag. Het is vandaag zaterdag, maar normaal gesproken door de week zouden mensen nu vrij zijn. Iets later, als het feest in volle gang is, dan kom ik terug. En dat zei Nina Jurna vanuit Paramaribo, waar het verbrekenen van de ketenen Kitty Kotti vandaag dus groots wordt gevierd. In het Caribisch deel van het Koninkrijk is dat normaal wat minder uitgebreid. We gaan even kijken op Curaçao, daar is correspondent Dick Draaier. Willemstad wordt wakker. Het is hier 6 uur vroeger dan in Nederland en ik sta hier voor het paleis van de gouverneur. Een paleis dat geschiedenis uitademt. Een geschiedenis van slavernij en kolonialisme. Een geschiedenis ook die op Curaçao een beetje schaamte opwekt. Men wordt er niet graag aan herinnerd. En dat gaat veranderen nu de thematiek op de agenda is gezet in Nederland door Surinamers en Caribische Nederlanders en mensen die daar geboren zijn. En op Curaçao nu opgepikt wordt. Het programma is vol en de ogen zijn gericht op de toespraak van de koning. Men verwacht excuses of een herhaling van de excuses. Maar men hoopt, met het geliefde koningshuis in gedachten, dat de koning een daad zal stellen. En de discussie en het gevoel van schaamte weg gaat nemen over slavernij en kolonialisme. Ja, we zullen het straks zien. Dick Draaier was dat in Willemstad. Want de grote vraag daar en ook hier is dus wat de koning gaat zeggen. Precies 160 jaar na de wettelijke afschaffing en 150 jaar na het daadwerkelijk einde van de slavernij. In aanloop naar dit herdenkingsjaar besloot de regering op 19 december vorig jaar excuses aan te bieden. En die excuses werden uitgesproken door premier Rutte. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. We doen dit niet om schoon schip te maken. Niet om het verleden af te sluiten en achter ons te laten. We doen dit, en we doen dit nu,
om staande op de drempel van een belangrijk herdenkingsjaar samen de weg vooruit te vinden. We delen niet alleen het verleden, maar ook de toekomst. Dus zetten we vandaag een komma, geen punt. Ja, een komma, maar geen punt. Wie daar toen ook bij was op die 19 december was Dagmar Oudshoorn. Welkom. U was toen voorzitter van de dialooggroep Slavernijverleden, die voor de regering eigenlijk wilde kijken naar hoe de doorwerking van het slavernijverleden ook nu nog aanwezig is. Welkom. U sprak indertijd over excuses zonder glans. Ja, dat was wel een beetje zo. Vooral voor een heleboel van de mensen die eigenlijk niet zo goed begrepen waarom de 19e. En in de weken daarvoor was er heel veel gebeurd. En ik hoop eigenlijk dat vandaag die glans er terug op komt. Want je ziet, meerdere kabinetsleden zijn in verschillende steden. Ze zijn in de Caribische delen van het Koninkrijk, ook in Suriname zelf. De betrokkenheid lijkt heel groot van de kabinetsleden. Nou ja, dat is ook heel mooi om te zien. Kijk, je kunt soms, als het niet goed gaat, fouten maken. Of onhandigheden of kennis die je niet hebt. Maar ik vind dat ze echt in een heel groot tempo dat hebben gedaan. En als je ziet hoeveel mensen er nu zijn en hoe ze het steunen, ook nu. Ja, dat vind ik echt heel belangrijk. Maar ik hoop dat het niet alleen bij dit jaar blijft, maar dat ook kabinetten na deze dit blijven doen. Want ik zie hier mensen die zeggen die excuses zijn heel belangrijk, die de koning wellicht uit zou gaan spreken. Toch zijn er heel veel witte Nederlanders die zeggen, waarom die excuses? Blijkt ook uit meerdere opinieonderzoeken dat veel Nederlanders daar helemaal niet op zitten te wachten. Nou ja, ik denk waar het om gaat is, heel veel mensen hebben geen kennis van wat er gebeurd is en zeggen van ja, wij zijn hier niet schuldig aan. Dat klopt natuurlijk ook. Waar het om gaat is een doorwerking die je nog steeds ziet. In vorm van achterstellingen, in vorm van racisme, discriminatie. Ook in beleid. En dit is een moment waarop heel erg goed je kunt zeggen van als we hier naar kijken, dan kunnen we het ook voor andere groepen doen die hetzelfde meemaken. En we leven hier met z'n allen. Dit is een hele belangrijke dag voor de zwarte gemeenschap. En ik zou het heel erg mooi vinden als we dat gewoon samen als Nederland kunnen vieren en herdenken. We gaan niet speculeren over de woorden van de koning, maar waar hoopt u op? Waarvan denkt u, dit zou hij echt moeten zeggen? Ik hoop vooral dat hij het persoonlijk maakt. Omdat ik zeg altijd, excuses die moeten ook aanvaard kunnen worden, maar je moet ze dus kunnen voelen. En dat ik hoop dat de mensen die hier zijn, zijn woorden op waarde kunnen schatten. Als het de goede woorden zijn natuurlijk. En dat is de vraag. Nou, dat gaan we straks inderdaad zien. Dank, Dagmar Oudshoorn. Ja, we gaan nog heel even naar Gerry hier verderop in het Oosterpark. Gerry, hoe is het daar? Ja, het wordt hier steeds drukker. Er worden intussen ook steeds meer stoelen bijgezet voor mensen die slecht ter been zijn. En de mensen rukken ook steeds verder op hier naar de dranghekken. En ik wil eens vragen aan u, mevrouw. Ja, waarom vindt u dit een extra bijzondere dag? Ik vind het een extra bijzondere dag. Het is een gedenkwaardige dag. Dat ik als nazaat van de tot slaafgemaakten, dat ik ze mag herdenken door hier aanwezig te zijn. En ook om de toespraak van de koning, om dat te kunnen beluisteren, om dat mee te kunnen maken. En ook om het te verbinden met de rest van het collectief, van de nazaten van de tot slaafgemaakten. Oké, dank u wel mevrouw. Ja, en Simone, het is natuurlijk zo, er staan hier niet alleen maar mensen van kleur. Dus we lopen even vlug een stukje verder. En dan wil ik aan u vragen, mevrouw, u bent niet van kleur en toch bent u hier. U bent ook van ver gekomen, helemaal uit Drenthe. Waarom bent u hier? Omdat ik het heel belangrijk vind dat we met z'n allen de afschaffing van de slavernij vieren, gedenken. En dat, ik hoop dat de koning vandaag zijn excuses aanbiedt namens hemzelf ook vooral. Het persoonlijke aandeel van de Oranjes. Maar ik neem de verhalen van vandaag mee de les in, de klas in. Ik geef les op het Stad NS Diever en ik vertel vanaf maandag de verhalen. Nou, dan heeft u wat om over te praten. Dank u wel. Ja, zwart en wit dus hier in het Oosterpark in afwachting van de koning en koningin Maxima. Maar laten we eerst even teruggaan naar de geschiedenis, naar het waarom van deze herdenking. Rond het jaar 1700 zijn mensen het belangrijkste exportproduct van Afrika. Tot slaafgemaakte mensen, gereduceerd tot werktuigen, levend onder erbarmelijke omstandigheden. Pas in de 19e eeuw komt er een einde aan de slavernij. Maar die laat tot op de dag van vandaag diepe wonden na.
In de 16e eeuw begint wat we nu de transatlantische slavenhandel noemen. Ook de Nederlandse Republiek neemt daaraan deel. Aan slaven valt flink te verdienen. Er ontstaat een lucratieve driehoekshandel tussen Europa, Afrika en Noord- en Zuid-Amerika en het Caribisch gebied. Schepen vertrekken uit Amsterdam en Middelburg vol handelswaar, vuurwapens, buskruid, textiel en alcohol. Spullen waarmee betaald wordt voor slaven. Afrikaanse handelaren halen die slaven met geweld weg uit de binnenlanden. Mannen, vrouwen en ook kinderen. Met honderden gaan mensen de donkere scheepsruimen in voor een maandenlange overtocht naar Amerika. Velen sterven onderweg. Ze zijn geketend en krijgen amper eten en drinken. Zij die wel overleven, moeten onder vaak beestachtige omstandigheden werken op plantages in het Caribisch gebied, Suriname en Amerika. De Republiek vaart er wel bij. De transatlantische handel draagt bij aan de rijkdom van de Gouden Eeuw. Pas op 1 juli 1863 komt een eind aan de slavernij in de koloniën van Nederland. De slaafgemaakten worden bovendien gedwongen nog 10 jaar te blijven werken op de plantages. Een tegemoetkoming aan de gedupeerde plantage-eigenaren. De arbeiders zelf kregen geen compensatie. Hoeveel Afrikanen gedwongen naar de Amerika's zijn afgevoerd is niet precies bekend. Schattingen variëren tussen de 11 en de 20 miljoen mensen. Naar schatting heeft Nederland daarvan 550.000 mensen verhandeld. Ja, bij het Nationaal Monument voor het Slavernijverleden is het straks een minuut stil om al deze mensen te gedenken. Er worden kransen gelegd en er is ook een Winti-ritueel, een eerbetoon aan de voorouders van veel van de mensen die hier nu zijn verzameld. Daar zien we minister Kaag en premier Rutte die ook gearriveerd is, daar rechts. Minister Weerwind voor rechtsbescherming die vorig jaar overigens gesproken heeft hier in het Oosterpark. En heel veel mensen in prachtige klederdracht. Want het is eigenlijk een traditie dat je op 1 juli je mooiste kleding aantrekt. Daar zit Sylvana Simons. En ook de fractievoorzitter van de Partij voor de Dieren is in het park. Ja, er zijn zo'n 750 genodigden. En de nadruk bij die gastenlijst is gelegd op de aanwezigheid van mensen uit de gemeenschap van nazaten. Maar er zijn natuurlijk ook andere betrokkenen en bestuurders. Daar nogmaals Sharon Dijksma, de burgemeester van Utrecht. En daar linksachter Gerdy Verbeet, oud-voorzitter van de Tweede Kamer. En Utrecht heeft dus eerder deze week excuses ook aangeboden voor het Nederlandse slavernijverleden. En ook de fractievoorzitter van de SP is in het Oosterpark. Ja, we zijn er het al. Er is een afgesloten gedeelte, maar direct daarachter is een gedeelte waar allerlei mensen gewoon de herdenking via grote schermen kunnen volgen. We horen het al van Gerry. Daar staat het bomvol met allerlei mensen. Ook mensen die meededen aan die grote optocht, die Biggie Speakery optocht. En de herdenking wordt zoals elk jaar georganiseerd door het NINSEE. Dat is het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis. Een mond vol, maar het wil aangeven dat het niet alleen om de geschiedenis gaat, maar ook om de erfenis daarvan en de doorwerking tot in het heden. Veel mensen dus met zogeheten kottos, de Surinaamse Creoolse klederdracht, de grote jurken met de hoofddoeken. Die echt horen bij een dag als vandaag, 1 juli. En helaas veel paraplu's. Ze hadden natuurlijk op beter gehoopt, maar het is niet anders. Het wordt een regenachtige 1 juli vandaag.
Straks zijn er speeches, onder meer van de voorzitter van dat NINSEE, Linda Nooitmeer. Er is veel muziek, onder andere van de groep Black Harmony. En ook dwarsfluitist Ronald Snijders zal te horen zijn. Daar is Linda Nooitmeer, voorzitter van het NINSEE, dat elk jaar een speech geeft. Naast haar staat de directeur van het NINSEE, Erwin Vient is zijn naam. En ook zij zijn in afwachting van het koningspaar. PvdA en SP en Partij voor de Dieren gezusterlijk naast elkaar hier in het Oosterpark. En daar zien we Manoushka Zegelaar-Breveld, bekende actrice, die bezig is met een theatervoorstelling Plantage van mijn voorouders, gebaseerd op een bekende podcast. En ook zij is dus ook aanwezig hier in het Oosterpark. En we zagen net al ook op het Museumplein, daar kunnen mensen meekijken. Daar is dit jaar dus het Kitty Kotti Festival. Vanwege de veiligheidsmaatregelen dit jaar niet in het Oosterpark, maar dus daar bij het Concertgebouw. En daar kunnen mensen ook meekijken. En ook hier zien we ook weer iemand, prachtige klederdracht. Iedereen op zijn 1 juli best vandaag in het Oosterpark. En niet alleen hier in Nederland, ook in de Caribische delen van het Koninkrijk. En ook in Suriname kunnen ze meekijken met deze uitzending. We hoorden het al, in Suriname is bijvoorbeeld minister Hoekstra van Buitenlandse Zaken. Maar ook hier in Nederland zijn overal in het land bewindslieden bij de Kitty Kotti herdenkingen. En vieringen natuurlijk, want het is niet alleen een herdenking, maar later vandaag wordt ook de vrijheid gevierd. En daar arriveert het koninklijk paar. En ze worden zo naar binnen begeleid en dan gaat de herdenking beginnen. Zij waren 10 jaar geleden voor het eerst hier in het Oosterpark bij de herdenking. Maar toen heeft de koning dus niet gesproken. Dit jaar gaat hij dat dus voor de eerste keer doen. Begeleid door Linda Nooitmeer en de heer Vient van het NINSEE. Zij nemen nu hun plaatsen in. En de ceremoniemeester van vandaag is presentator Natasha Gibbs. Er worden hier en daar nog wat handen geschud. En als iedereen zit, dan gaat de herdenking beginnen. 1 juli 2023. Voor het eerst zal de koning dus een toespraak houden op deze dag. Goedendag, aanwezigen en alle mensen thuis die via televisie, radio vandaag de herdenking volgen in het Caribisch gebied van ons koninkrijk en in Suriname. Mijn naam is Natasha Gibbs. Ik heet u namens het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis, het NINSEE, van harte welkom bij de nationale herdenking Nederlands Slavernijverleden. We bevinden ons vandaag in het Oosterpark. Achter mij het Nationaal Monument Nederlands Slavernijverleden. Gemaakt door de overleden Surinaamse kunstenaar Erwin de Vries.
En vandaag is een bijzondere dag. Vandaag herdenken we dat Nederland bij wet in 1863 de slavernij in Suriname en het Caribisch deel van ons koninkrijk afschafte. Ik zeg bij wet, want 10 jaar lang moesten vele tot slaafgemaakten nog doorwerken op de plantages. Onder staatstoezicht. En dat duurde tot 1873. En dit is de reden dat er vele perspectieven zijn over wanneer nou precies de slavernij in ons koninkrijk is afgeschaft. En dit is ook de reden waarom we het hebben over 150 jaar afschaffing slavernij in ons koninkrijk in plaats van 160 jaar afschaffing in het koninkrijk. Straks volgt het plengoffer. Dat wordt verzorgd door NINSE bestuurslid en Winti-priesteres Marian Markelo. Zij doet dit samen met percussionist José Tojo en danser Vanessa Velter. En Vanessa Velter draagt daarbij het Cabra-masker dat onze voorouders representeert. En over dit Cabra-masker, dat is bijzonder, dat komt uit het Amsterdams Museum en is gemaakt door kunstenaar Boris van Berken. De herdenkingsceremonie wordt nu muzikaal geopend door de Curaçaose muziekicoon Isaline Kalister. Zij wordt op gitaar begeleid door Ed Verhoef en op percussie door Pernel Saturino. De titel van het nummer is Nonse su cantica di tambu. Het is een klaagzang van de tot slaaf gemaakte slavin Nonse. Een Curaçao's traditional, geschreven door Pierre Laufner. Pa mi mundo
Macia ne buraco, waze di milaga kai, waze di milaga kai, waze di milaga kai, waze di milaga kai. Kibra! Waze di milaga kai, waze di milaga kai, waze di milaga kai, waze di milaga kai. Mi abivantori funko yere. Kedwamang, kedwampong, kedwamang, kedwampong. Kedwamang, kedwampong, kedwamang, kedwampong. Voorouders, Nana kedwamang kedwampong, Moeder Godin, Mama Aisa, ancestors, antepasado na, Mama Aisa, ik zeg u dank voor dit moment. Ik zeg u dank voor dit moment in de geschiedenis, waarbij wij hier in Amsterdam de herdenking van het 160ste jaar afschaffing van de slavernij met elkaar beleven. Voorouders, ik zeg jullie dank voor jullie strijd. Ik zeg jullie dank voor alle goede dingen van het leven die wij mogen ervaren. Ik zeg jullie dank voor gisteren, eergisteren, vandaag. Maar ik zeg jullie ook dank voor morgen. Voorouders, ik vraag jullie met de kracht van de moedergodin en alle goden van de lucht, de aarde, het water en het bos, om ons bij te staan dat wij de weg vinden
van onderlinge solidariteit en verbinding in dit slavernijdossier. Want zonder solidariteit en verbinding zullen wij niet in staat zijn om dit dossier, om dit verleden van Nederland toekomst te geven. Gransma, me aksunu, die unkrakti, die unsabi, dat we kan lobby makandra, dat we kan dini makandra nanga lobby, bika towe takatori fu slafteng fu katibo, abi makandra fu nodu fu takatori, voorouders. Hier op deze plek, bij dit monument, vraag ik jullie de wijsheid om ons inzicht te geven in ons eigen functioneren, inzicht te geven in de perspectieven, de diverse perspectieven van het Nederlands slavernijverleden. Dat wij hier met elkaar in staat zijn om de negatieve gevolgen van slavernijverleden die wij tot vandaag ervaren in deze Nederlandse samenleving, dat wij de moed krijgen om ze te benoemen, dat wij de moed ervaren om ze te veranderen met elkaar. De mensen die dit ook vandaag mogelijk hebben gemaakt, de strijders van het eerste uur, waarvan een aantal al tot de voorouders behoren, ook voor jullie een plengoffer van dankbaarheid. Want zonder jullie strijd zouden wij vandaag hier niet staan. Zouden wij vandaag hier niet staan dat zijn majesteit ook een toespraak houdt op Kitty Kotti. Zouden wij vandaag hier niet kunnen staan om dit met elkaar tot stand te brengen. Ik breng een plengoffer voor alle krachten van de aarde, voor alle krachten van de lucht, het water en het bos, omdat wij als mensen hun energie, die kosmische kracht nodig hebben. De kosmische kracht van daadkracht, handelen, integriteit, bewustwording, om de boodschap die recht heeft om vanuit alle perspectieven benoemd te worden, om ze te benoemen. Dat wanneer de nazaten het over herstel hebben, dat de betreffende mensen zich niet persoonlijk aangesproken voelen. Want jullie hebben het niet gedaan. Het zijn andere mensen die die politieke verantwoordelijkheid ooit hebben gehad. Ik breng een plengoffer voor de kracht van de bestuurders van de stad Amsterdam, de bestuurders van Nederland, om op een oprechte en integere manier de gevolgen van dit dossier aan te pakken, omdat de nazaten van de betrokkenen daar ook recht op hebben, gezien de werkelijkheid, de realiteit die ze ervaren hebben. Wij mogen over herstel spreken. Spiritueel, economisch, sociaal en alle andere vormen van herstel zijn nodig. Een plengoffer voor die voorouders die de weg voor ons gebaand hebben. Een plengoffer voor de voorouders van de strijders. Een plengoffer voor de voorouders van de hedendaagse activisten, dat zij de warmte en de moed blijven behouden om dit mooie werk te doen. En een plengoffer voor ons allen, omdat ik hoop dat wij met elkaar besluiten dat we ook vandaag met elkaar afspreken dat wij Nederland tot het beste land in Europa maken om te wonen voor witte, gele, zwarte mensen. Iedereen die hier voet op de Nederlandse bodem heeft gezet, laat die gelijkwaardigheid ervaren, laat die rechtvaardigheid ervaren en laat die liefde ervaren. In naam van de voorouders en ieder die voor ons geleefd heeft, zeg ik dank. En ik spreek die wens uit. En dan geef ik nu het woord aan NINSE-voorzitter Linda Nooitmeer.
Bon dia. Lispeki day. Good day. Goedemiddag. Geachte aanwezigen, kijkers thuis in Suriname, het Caribisch deel van het Koninkrijk, excellenties, aanwezigen in het Oosterpark en op het Museumplein. Namens het bestuur, directie en de staf van het NINSE heet ik u van harte welkom bij de 21ste herdenking van de afschaffing van de slavernij in het Caribisch deel van het Koninkrijk en Suriname. Een zeer welkom richt ik aan Zijne Koninklijke Hoogheid, Koning Willem-Alexander, en Hare Koninklijke Hoogheid, Koningin Maxima. Dank voor de aanvaarding van onze uitnodiging om vandaag met ons 150, 160 jaar na de afschaffing van de slavernij het respect aan de voorouders te tonen. En uiteraard ook een zeer welkom aan alle bewindslieden van het kabinet Rutte 4 hier aanwezig. Vandaag vinden er, net als gisteren, op verschillende plekken in Nederland, Suriname en het Caribisch deel van het Koninkrijk herdenkingen plaats. En in de afgelopen 3 jaar zijn er in verschillende steden en provincies voor het aandeel van vorige besturen in de slavernij excuses gemaakt. En niet te vergeten, het aantal slavernijmonumenten dat blijft toenemen. Dit zijn bijzondere ontwikkelingen waar we blij mee zijn. Maar laten we niet vergeten dat vandaag, 10 jaar geleden, bij de herdenking van 140, 150 jaar afschaffing van de transatlantische slavernij, het NINSE was wegbezuinigd. En de waarborging voor een jaarlijkse herdenking op losse schroeven kwam te staan. Evenals alle inspanningen om verder in het land de kennis over het slavernijverleden en de herdenking op lokaal niveau georganiseerd te krijgen. En na een doorstart en door de inspanningen van alle NINSE-besturen en de tomeloze inzet van alle anderen die ook vandaag hier aanwezig zijn, liggen de kaarten anders en staan we op een punt dat geen van ons voorzien had. Er is veel bereikt. Wat echter niet uit het oog verloren kan worden, is het feit dat een significant deel van Europees Nederland de erkenning van dit deel van de Nederlandse geschiedenis nog geen draagvlak heeft gegeven. En we constateren ook dat wij in Nederland nog een flink aantal slavernijmonumenten missen. Dit terwijl er wel consensus is over het feit dat de transatlantische slavernij en slavenhandel een misdaad zijn tegen de menselijkheid. En dat de doorwerking van de transatlantische slavernij voelbaar is in het leven van de nazaten van tot slaafgemaakten in Suriname, het Caribisch deel van het Koninkrijk en Nederland. Wat is dan de aarzeling? Waarom lijkt het erop dat erkenning mag, maar dat het niets of heel weinig mag kosten? Geen wroeging, waardoor geen excuus, hoe zuinig ook. Geen geld, waardoor geen monument. Dit wordt spannend. En als er wel excuses gemaakt zijn en monumenten geplaatst worden, is er geen of weinig ruimte voor herstel indachtig de wensen van de gemeenschap. Zeker als het herstel de vorm moet krijgen van enige materiële verbetering van de positie van mensen met Afrikaanse roots in Nederland, het Caribisch deel van het Koninkrijk en Suriname. En de rapporten over de achtergestelde positie van mensen met Afrikaanse roots in het Koninkrijk en Suriname vliegen ons om de oren. Het kan toch niet waar zijn dat gegeven, ondanks de mooie woorden, gelaten wordt geaccepteerd. Achterstelling, onderadvisering, institutioneel racisme hebben impact op de levens van de nazaten. En met de kracht van de voorouders baant men zich een weg door het moeras van uitsluiting. Maar soms is een investering op landelijk nationaal niveau noodzakelijk. Wat is dan de aarzeling? Eerlijk gezegd heb ik niet het antwoord. Maar ik wil wel een gedachte met u delen. Want wat als we in onze kern 560 jaar
nadat de eerste mensen met Afrikaanse roots tot slaaf gemaakt werden, geen ontwikkeling hebben doorgemaakt. Want in die periode werd zwarte mensen alles afgenomen wat hun mens maakt. De naam, de identiteit, de religie. De dehumanisering van de zwarte mens was daarmee een feit. En er werd letterlijk getornd aan de waarde van de zwarte mens. Wat als deze resten van gedachten zich gedurende 400 jaar slavernij genesteld hebben in de krochten van onze diepste gedachten. Deze generatie op generatie doorgegeven zijn en zich op cruciale momenten doen gelden. Op die momenten waarop het belangrijk is het juiste te doen. Op die momenten waarop de morele verplichting vereist dat invulling van excuses, het proces naar de komma, niet alleen kan resulteren in immateriële genoegdoening, maar ook noodzakelijk in materiële genoegdoening. Op die momenten waarop fatsoen moet prevaleren, boven de juridische haalbaarheid van herstel. Simpelweg omdat de mensen het waard zijn. Simpelweg omdat het de enige manier is om te komen tot een gelijk speelveld, gelijkwaardigheid en waarachtig verantwoordelijkheid nemen voor alles wat tijdens die periode van misdaden tegen de menselijkheid zich heeft voltrokken. Wat als de bereidheid om de sociaal-economische en culturele achterstanden van mensen met Afrikaanse roots op te heffen, belemmerd wordt door dat stemmetje diep in ons hart en in ons hoofd. Dat we het ze niet waard vinden. En ik snap heel goed dat deze gedachtegang confronterend kan zijn. Maar ik denk dat om te komen tot heilzame verwerking, we eerst bereid moeten zijn om het ongemakkelijke gesprek eerst met onszelf te voeren. En daarna met elkaar. Alleen dan kan namelijk op basis van gelijkwaardigheid invulling gegeven worden aan het proces na de komma. Kan invulling gegeven worden aan de ambitie van dit kabinet om de gemeenschap als uitgangspunt te nemen en kunnen we als samenleving nader tot elkaar komen. Want begrijp mij goed. Het NINSE heeft waardering voor het op heden getoonde leiderschap door dit kabinet in dit dossier. Te beginnen met de excuses uitgesproken door premier Rutte op 19 december 2022. Deze hebben bij velen een verzachtende werking gehad op de krassen op hun ziel. Wat men ook vond van het proces er naartoe, uiteindelijk doen woorden en tone of voice ertoe. Uw woorden kwamen binnen. De op handen zijnde rehabilitatie van onze Curaçaose held Tula op 3 oktober 2023 en de recente rehabilitatie van onze Surinaamse held Anton de Kom en de instelling van de Anton de Kom leerstoel worden zeer toegejuicht. Wij waarderen het zeer dat het kabinet op deze manier actief bijdraagt aan het oproepen van gevoelens van zelfrespect, in het bijzonder bij onze jongeren. En daarnaast zijn we enorm geroerd door het elan van onze medestanders. Zij die zich verbonden voelen. De parels in de samenleving, bij de ministeries, in de provincies, in de gemeenten en bij bedrijven die als ambassadeur en bruggenbouwer ons helpen dit dossier verder te brengen. Wat ons betreft is het glas half vol. En we zien uit naar een herdenkingsjaar, waarin de basis wordt gelegd voor een toekomst in verbinding. Ik wens u een bon dia de abolition, a good Emancipation Day, one sweet Emancipation Day en een fijn Kitty Kotti. Dank voor de aandacht. Allemaal nog droog onder de paraplu. Heel goed.
Want dan volgt er nu een optreden van de formatie Black Harmony. Black Harmony is een formatie die in 2006 is opgericht in Amsterdam Zuidoost. Zij zijn gespecialiseerd in het zingen van close harmony en Afro-Surinaamse percussie. Black Harmony ziet muziek als middel om mensen met elkaar te verbinden. Hoort u mij? Ook daarachter? Heel goed. En laten we die verbinding vandaag ook opzoeken. Black Harmony gaat ons daarbij helpen. En vandaag zingen zij voor u het nummer Kondreman. Hierbij nodig ik Zijne Majesteit de Koning uit om het woord tot u te richten. Dames en heren, hier in het Oosterpark, op het Museumplein,
in Suriname, in het Caribisch deel van ons koninkrijk en waar ter wereld u ook meekijkt. Binnen der stad van Amstelredamme en haar vrijheid zijn alle mensen vrij en degene slaven. Zo luidde de officiële bepaling uit 1644. Samen met u sta ik hier in de stad die vrijheid al eeuwenlang boven alles lief heeft. De hoofdstad van een land dat in de loop van de geschiedenis steeds weer heeft gestreden tegen tirannie en onderdrukking. Maar wat binnen deze stad en binnen dit land vanzelfsprekend was, gold buiten onze grenzen niet. Hier was slavernij verboden, over zee niet. Van alle vormen van onvrijheid is slavernij wel het meest kwetsend, het meest vernederend, het meest mensonterend. Een medemens zien als koopwaar waarover je naar goeddunken kunt beschikken. Als een willoos werktuig om winst mee te maken. Dat je kunt vastketenen, verhandelen, brandmerken, afbeulen, straffen, straffeloos doden zelfs. De afgelopen tijd hebben de koningin en ik veel gesprekken gevoerd in Nederland en op de eilanden in het Caribisch deel van het koninkrijk. We hebben gesproken met mensen die hun wortels hebben in Suriname en ook met mensen die een binding hebben met Indonesië. Onder hen mensen die maar 3 generaties terug hoeven te gaan voor een familielid dat in slavernij werd geboren. Zij hebben ons duidelijk gemaakt hoezeer de pijn nog steeds in de haarvaten zit. Dankzij het werk van gedreven onderzoekers weten we steeds meer over het Nederlandse slavernijverleden. We weten dat meer dan 600.000 mensen op de Nederlandse schepen uit Afrika over de Atlantische Oceaan werden vervoerd om te worden verkocht als slaaf of te worden ingezet op plantages. 75.000 van hen overleefden die oversteek niet. We weten ook over de omvangrijke slavenhandel oostwaarts in gebieden onder VOC-bewind. En we weten over de wreedheden tegen de inheemse bevolking in de koloniën. Maar er is ook zoveel wat we niet weten. In de archieven zijn veelal wel de dorre cijfers overgeleverd. Ze tonen ons de feiten door de bril van de boekhouder. Maar de stemmen van de tot slaafgemaakten zijn verwaaid in de wind. Zij lieten nauwelijks sporen na. Het wekt ontzag dat niet weinigen van hen de kracht vonden om in opstand te komen. Ook al was dat vaak met de moed der wanhoop. Verzetstrijders als Bonny, Baron en Jolicoeur daagden vanuit de uitgestrekte bos- en moerasgebieden in Suriname het onmenselijke slavernijsysteem uit. Hun heldhaftigheid en die van vele anderen getuigt van trots en kracht die niet te breken is. Heel soms is de stem van een zwarte vrijheidsstrijder via geschreven bronnen aan ons overgeleverd. Zoals de stem van Tula, de leider van de opstand in 1795 op Curaçao. 5 maanden geleden waren wij samen met onze oudste dochter op de plek waar hij woonde en werkte. De toenmalige plantage Knip. Hoe redelijk en menselijk klinken Tula's woorden in onze moderne oren. Hij beriep zich op de idealen van de Franse Revolutie en de gelijkheid van alle mensen, ongeacht hun kleur. Wij willen niemand kwaad doen, zei hij. We verlangen niet anders dan onze vrijheid. Het antwoord van het bevoegd gezag was bruut en genadeloos. Tula werd als straf geradbraakt en onthoofd. Wij dragen de gruwelijkheid van het slavernijverleden met ons mee. De gevolgen daarvan zijn vandaag nog steeds te voelen in racisme in onze samenleving. Op 19 december vorig jaar heeft de minister-president namens de Nederlandse regering excuses aangeboden voor het feit dat mensen in naam van de Nederlandse staat eeuwenlang tot handelswaar zijn gemaakt, zijn uitgebuit en mishandeld. Vandaag sta ik hier voor u. Als uw koning en als deel van de regering maak ik vandaag deze excuses zelf. Ze worden door mij met hart en ziel intens beleefd.
Maar voor mij is daarnaast nog een andere persoonlijke dimensie. Slavenhandel en slavernij worden erkend als een misdaad tegen de menselijkheid. De stadhouders en de koningen van het Huis van Oranje-Nassau hebben daar niets tegen ondernomen. Ze handelden binnen het kader wat toen wettelijk geoorloofd werd geacht. Maar het slavernijsysteem illustreerde het onrecht van die wetten. De Tweede Wereldoorlog heeft ons geleerd dat je je niet tot het uiterste achter wetten kunt verschuilen wanneer medemensen tot beesten worden gereduceerd en aan de willekeur van machthebbers zijn overgeleverd. Op een gegeven moment groeit de morele plicht om op te treden. Te meer daar slavernij hier in het Europees Nederland strikt verboden was. Wat in de koloniën en in de handel over zee normaal werd gevonden en op grote schaal werd gepraktiseerd en aangemoedigd, was hier niet toegestaan. En dat wringt. Het onafhankelijk onderzoek waartoe ik heb besloten zal meer licht werpen op de precieze rol van het Huis van Oranje-Nassau in de koloniale geschiedenis en de slavernij. Maar voor het overduidelijke gebrek aan handelen tegen deze misdaad tegen de menselijkheid vraag ik vandaag, op deze dag dat we samen het Nederlands slavernijverleden herdenken, vergiffenis. Ik realiseer me heel goed dat lang niet iedereen dezelfde gevoelens heeft bij deze herdenking. Er zijn ook inwoners van Nederland die het aanbieden van excuses zo lang na de afschaffing van de slavernij overdreven vinden. Zij ondersteunen echter in grote meerderheid wel de strijd voor gelijkwaardigheid van alle mensen, ongeacht kleur en culturele achtergrond. Daarom wil ik u vragen, stel uw hart open voor al die mensen die hier vandaag niet zijn, maar die wel samen met u willen werken aan een samenleving waarin iedereen volwaardig kan meedoen. Respecteer dat er verschillen zijn in beleving, achtergrond en voorstellingsvermogen. Tijdens de gesprekken die de koningin en ik hebben gevoerd met nazaten van tot slaafgemaakten, zei een van hen: we moeten los van de verkramptheid. Fouten maken mag. Iemand anders zei: laten we het ongemak omarmen. Er is geen blauwdruk voor het proces van heling, verzoening en herstel. We betreden samen nieuw gebied. Laten we elkaar steunen en vasthouden. Het is vandaag 60 jaar geleden dat een groep Surinaamse Nederlanders door de binnenstad van Amsterdam trok met spandoeken waarop stond: Kitty Kotti, Free Maudet. Zij ontstaken het herdenkingsvuur dat wij vandaag brandend houden. Dit is een belangrijke dag voor iedereen die een binding heeft met Suriname. Ook diegenen van wie de voorouders als contractarbeiders naar de kolonie kwamen. Ik hoop dat de nakomelingen van tot slaafgemaakten en van hen die gedwongen arbeid verrichten in andere delen van de wereld zich vandaag opgenomen voelen in dit samenzijn. Dat zij zich evenzeer gehoord voelen. Mensen uit het Caribisch deel van het Koninkrijk. En de vele Nederlanders die een binding hebben met Indonesië en die de pijn van grof onrecht in het verleden met zich meetorsen. We hebben allemaal onze eigen familiegeschiedenis, onze eigen emoties, onze eigen culturele traditie die houvast geeft. Onze rituelen die troosten, symbolen die bemoedigen, woorden van wijsheid die weer klinken in ons hart. Al die tradities zijn kostbaar en verdienen respect. Maar laten we in het verlengde daarvan elkaar de hand reiken en samen bouwen aan een wereld zonder racisme, discriminatie en economische uitbuiting. Na erkenning en excuses mogen we samenwerken aan heling, verzoening en herstel. Zodat we eindelijk allen trots kunnen zijn op alles wat we delen en kunnen zeggen: Ten Kondrai, tijden zijn veranderd. Den Keti Koti Brada Sisa. De ketenen zijn verbroken, broeder, zuster. Ten Kondrai, tijden zijn veranderd. Ten Keti Koti Fu Tru. De ketenen zijn verbroken, echt waar.
Dank u wel. Straks gaan we over tot het in acht nemen van 1 minuut stilte. Dit vindt plaats na het spelen van het signaal Tap toe door wachtmeester der eerste klasse Annette Benschap-Knook. Ik wil iedereen verzoeken die daartoe in staat is te gaan staan. Na de 1 minuut stilte kunt u op mijn aanwijzing weer plaatsnemen en gaan wij over tot de kranslegging. U kunt weer plaatsnemen. Wij gaan nu over tot de kranslegging. Deze wordt muzikaal op fluit begeleid door Boy Edgar prijswinnaar Ronald Snijders. Ter gelegenheid van deze bijzondere herdenkingsjaar
wordt de eerste krans gelegd door Zijne Majesteit de Koning en Hare Majesteit de Koningin. Namens de Staten-Generaal der Nederlanden, de voorzitter van de Eerste Kamer, de heer Jan Anthony Bruin en de voorzitter van de Tweede Kamer, mevrouw Vera Bergkamp. Namens de Raad van Ministers van het Koninkrijk, minister-president en minister van Algemene Zaken, de heer Mark Rutte, samen met de minister voor Rechtsbescherming, de heer Frank Weerwind. De voorzitter van het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis, mevrouw Linda Nooitmeer, samen met de directeur van het NINSE, de heer Erwin Vient.
Namens het traditioneel gezag, de totaal inheemse bevolking in Suriname en hun nageslacht in het buitenland, mevrouw Rosa Artiest, samen met mevrouw Marie José Artiest, mevrouw Olivia Biswane en mevrouw Audrey Christian. De voorzitter van het landelijk platform Slavernijverleden, mevrouw Beryl Biekman, samen met mevrouw Joan Buijnen en mevrouw Glenda van Duivenvoorde. Vertegenwoordigers van de landelijke NINSE 30 juni, 1 juli comité's namens het comité Den Haag, mevrouw Lilian Kalender, namens het comité Groningen, de heer Roberto Revels en namens het comité Tilburg, mevrouw Carla Mohammed.
De burgemeester van Amsterdam, mevrouw Femke Halsema, samen met wethouder Kunst en Cultuur, Evenementen en Inclusie en Antidiscriminatiebeleid, mevrouw Touria Meliani. De gevolmachtigde minister van Curaçao, de heer Carlsen Manuel. De gevolmachtigde minister van Aruba, de heer Juan Thijssen. De gevolmachtigde minister van Sint Maarten, de heer René Violenus. De ambassadeur van de Republiek Suriname, de heer Rajendra Kargi.
The Deputy Head of Ghana Mission, Mr. Senelar K. Jaulo. De president van de Nederlandse Bank, de heer Klaas Knot en mevrouw Stork. De ondervoorzitter van het College voor de Rechten van de Mens, mevrouw Kirine Eijkman. De commandant der strijdkrachten, generaal Onno Eigelsheim, luitenant-kolonel Stanley Nooitmeer van de Koninklijke Marechaussee en voorzitter van Multicultureel Netwerk Defensie. Brandmeester van de brandweer Amsterdam-Amstelland, de heer Arno Jong, Henk van Essen, korpschef van de Nationale Politie en de heer Shivano Liesdek, teamchef basisteam Bijlmer en voorzitter van het Caribisch Netwerk Politie.
En zo is zeker de zon weer gaan schijnen. Wij danken Zijn Majesteit de Koning en Hare Majesteit de Koningin van de komst. Zij zullen nu het herdenkingsterrein verlaten en lopen daarbij via het taluut langs het monument naar de uitgang en worden uitgeleide gedaan door NINSE-voorzitter Linda Nootmeer en directeur Erwin Vient. Zij worden gevolgd door de burgemeester van Amsterdam, mevrouw Femke Halsema, en de gedeputeerde van de provincie Noord-Holland, mevrouw Rosan Koppen. Het défilé langs het monument. Gevolgd door Linda Nootmeer, voorzitter van NINSE en ook de directeur van NINSE. En daar zien we natuurlijk ook de burgemeester van Amsterdam. En daar zien we het Nationaal Slavernijmonument, waar al die kransen omheen zijn gelegd. De koning en de koningin verlaten nu het Oosterpark. En zometeen gaan de genodigde vakken open. En dan kan iedereen hier bloemen bij het monument leggen. Dus ook de mensen verderop bij het veld. Wij danken de voorzitters van de Eerste en Tweede Kamer, de minister-president, de vicepremier, de ministers en de gevolmachtigde ministers voor hun komst. Zij verlaten nu via dezelfde route het Oosterpark. Leden van het kabinet vertrekken dus ook uit het Oosterpark. Daar gaat minister Kaag samen met premier Rutte. En ook minister Weerwind voor rechtsbescherming. En dan zien we Vera Bergkamp samen met Jan Anthony Bruin, de voorzitters van de Eerste en de Tweede Kamer, die ook nog eerst langs het slavernijmonument lopen. En het was een regenachtige herdenking. Inmiddels is het droog, maar eigenlijk een beetje te laat. In het hele land zijn dus verschillende ministers aanwezig bij Kitty Kotti herdenkingen en vieren. Ook in de Caribische delen van het Koninkrijk en in Suriname. En daar neemt het koningspaar afscheid. Namens het Nationaal Instituut Nederlands Slavernijverleden en Erfenis wil ik allen die hier aanwezig zijn en die ook vanuit thuis, vanuit het Caribisch deel van ons Koninkrijk, vanuit Suriname, via de televisie, via de radio, online, deze herdenking hebben gevolgd, van harte bedanken voor uw aanwezigheid. Wij wensen u een fijne Ja, de koning en de koningin verlaten nu het Oosterpark. En voor het eerst sprak de koning dus tijdens de nationale slavernijherdenking. Er werd lang naar uitgekeken. Hij bood excuses aan. Laten we nog heel even teruggaan naar die toespraak. Vandaag sta ik hier voor u. Als uw koning en als deel van de regering maak ik vandaag deze excuses zelf. Ze worden door mij met hart en ziel intens beleefd. Maar voor mij is daarnaast nog een andere persoonlijke dimensie. Slavenhandel en slavernij worden erkend als een misdaad tegen de menselijkheid. De stadhouders en de koningen van het Huis van Oranje-Nassau hebben daar niets tegen ondernomen. Ze handelden binnen het kader wat toen wettelijk geoorloofd werd geacht. Maar het slavernijsysteem illustreerde het onrecht van die wetten.
Ja, groot applaus dus voor die excuses van de koning over zijn eigen voorouders. Het onafhankelijk onderzoek waartoe ik heb besloten zal meer licht werpen op de precieze rol van het Huis van Oranje-Nassau in de koloniale geschiedenis en de slavernij. Maar voor het overduidelijke gebrek aan handelen tegen deze misdaad tegen de menselijkheid vraag ik vandaag, op deze dag dat we samen het Nederlands slavernijverleden herdenken, vergiffenis. Ik realiseer me heel goed dat lang niet iedereen dezelfde gevoelens heeft bij deze herdenking. Er zijn ook inwoners van Nederland die het aanbieden van excuses zo lang na de afschaffing van de slavernij overdreven vinden. Zij ondersteunen echter in grote meerderheid wel de strijd voor gelijkwaardigheid van alle mensen, ongeacht kleur en culturele achtergrond. Daarom wil ik u vragen, stel uw hart open voor al die mensen die hier vandaag niet zijn, maar die wel samen met u willen werken aan een samenleving waarin iedereen volwaardig kan meedoen. Respecteer dat er verschillen zijn in beleving, achtergrond en voorstellingsvermogen. Koning Willem-Alexander zojuist hier in het Oosterpark. Gerry Eikhoff keek mee tussen al die belangstellenden in het park. Ja, Gerry, hoe zijn de woorden van de koning bij jou gevallen? Kun je eigenlijk wel zeggen. Het was eigenlijk zo dat de koning, dat moet je maar eens terugluisteren, hij maakte die excuses eigenlijk wat terloops. En daardoor duurde het ongeveer een seconde, 1,5 seconde voordat dat hier helemaal geland was. En toen stak er een gejuich en een groot, echt hartelijk applaus los. En ja, daaraan heeft de koning natuurlijk ook nog eens toegevoegd. Persoonlijk om vergiffenis vroegen. Ook dat is hier heel goed ontvangen. Ik zal even vragen hier ook aan wat mensen die ons te woord willen staan. Mag ik vragen, wat vond u van de excuses van de koning? Wat vond u van de woorden van de koning? Ja, die vond ik heel goed. Hij heeft er goed over nagedacht. Ik denk dat hij er echt mee bezig is geweest. En we keken er ook echt naar uit. Dus ja, geeft echt erkenning. Ja, heel goed gevoel. Ik heb stiekem een beetje op u gelet. U was echt geëmotioneerd, hè? Ja, dat klopt. Het doet wat met je. Het doet gewoon heel veel met je. Eindelijk volwaardig gezien te worden. Erkend te worden in de Nederlandse samenleving. Ja, dat is gewoon geweldig. Ja. Denkt u er ook zo over? Ja, absoluut. Ik vond het sowieso heel mooi dat de koning excuus heeft aangeboden. Maar dat hij ook erkent dat ze vanuit het Koningshuis nog een taak hebben. Dat ze daar nog iets in te doen hebben. En dat hij dat ook echt heeft meegenomen. En ik had het idee dat hij daar echt oprecht in was. En ik hoorde nog een andere boodschap. En die vond ik ook heel belangrijk naar ons allen. Dat mensen die heel erg boos zijn, want die mensen zijn er ook. Die zeggen, wat een onzin dit allemaal. En ik heb het niet gedaan. En laat het nou eens een keer klaar zijn. En de koning roept ons op om die mensen ook mee te nemen daarin. En die heb ik ook gehoord. En die neem ik absoluut ook mee. Om tegen die mensen te zeggen, maak je niet druk. Het gaat niet alleen om jou. Het gaat om erkenning, het leed dat onze voorouders is aangedaan. En dat tot slaaf gemaakt is aangedaan. Ik voel me ook echt iedere keer geëmotioneerd. Ik was gisteren in Rotterdam en vandaag nu hier. En ik voel echt de emotie en de tranen gewoon me opkomen. Ik vind het jammer dat onze vader, ik ben met mijn broer en zus, dat hij het niet mee mocht maken. Die is helaas een aantal weken geleden overleden. Maar hij zou hier echt ook terugkijken zo van eindelijk, na zoveel jaar. Want het zijn natuurlijk zijn opa's en oma's, zijn overgrootouders geweest, nog dichterbij. Hij is zelf in een slavenhuis, is hier geboren ook. Dus hij heeft van nog dichterbij meegemaakt wat het allemaal betekend heeft. U excuses aanvaardt? Excuses zeker aanvaard met een opdracht voor ons allen. Ja. Dank u wel. Je hoort het, excuses aanvaard in elk geval door deze mensen en ik denk door de meeste mensen hier in het Oosterpark. Dankjewel, Gerry. Ja, veel emoties, ook hoorden we net bij Gerry. Bij mij nu opnieuw Dagbar Oudshoorn, voormalig voorzitter van de dialooggroep Slavernijverleden. En ook John Leerdam, die zich al decennia bezighoudt met dit onderwerp. Een eerste reactie na die toespraak. Mevrouw Oudshoorn. Ik had letterlijk kippenvel toen het gejuich van het veld kwam, waar alle mensen die hier al heel lang op lachten en hopen kwamen. En het was, dat raakte echt. Absolute emoties. Ik was heel stil. Ik luisterde naar de toespraak en ik voelde de tranen langs mijn wangen glijden. En wat dan specifiek in zijn woorden trof u zo? Nou, dat hij zei niet alleen maar... hij sprak uit. In eerste instantie zei hij, ik vraag excuses. En daarna, een stukje verder, zei hij, ik vraag vergiffenis. Nou, dat is toch nogal wat. Dat de koning dit
hier vandaag op 1 juli 2023. Het is een historisch moment. En dat moeten we ons heel goed realiseren. Want de verhalen van zowel van mijn vader als van mijn moeder, die zitten ook in mijn systeem. En doordat hij nu dit uitspreekt en hij vraagt vergiffenis, ja, dan ga je naar binnen. En dan denk je, laten we in ieder geval die handreiking aannemen, accepteren en met elkaar in ieder geval een nieuwe toekomst bouwen. Ja, een nieuwe toekomst, is dat die komma waar de afgelopen tijd zoveel over is gesproken? Ik denk het wel. Maar wat ik ook heel mooi vond aan de woorden van de koning is dat hij zijn rol als koning echt nam en verbinding, sprak over verbinding. Dat het niet alleen gaat over de zwarte gemeenschap waarvoor het een groot moment is, maar voor de hele samenleving als Nederland. En ik denk dat dat ook een heel groot onderdeel van de komma moet zijn, naast heling en herstel. Ja, want heling en herstel, het is natuurlijk niet alleen maar dit woord van de koning, deze excuses. Hoe gaat dit verder? Is het genoeg? Ik denk dat een deel van de samenleving het niet ver genoeg vindt gaan. En ik denk dat ook als je goed luistert naar de toespraak van de voorzitter van NINZE, mevrouw Linda Nooitmeer, dan is het duidelijk dat er ook een deel is van de zwarte gemeenschap die dit eigenlijk niet genoeg vindt. En ze vinden het misschien wel franje. En dus daar moeten we daar ook heel keen op zijn. Maar een ander deel van de samenleving, de witte en de zwarte gemeenschap, sommige mensen vinden het wel goed en andere van de witte gemeenschap vinden het niet goed. Hoe staat u er zelf in? Ik vind dat het goed is dat het gebeurt, want we moeten verder. De nieuwe generatie verdient het ook om verder te gaan. Ik ben een van de kwartiermakers, samen met Peggy Brandon en David Brandwacht, voor het museum, voor het Nationaal Slavernijmuseum. En daar komen we al deze verhalen tegen. En wij houden dus ook participatiebijeenkomsten in het hele land. Dus de emoties die herken ik en die snappen wij. Maar wij moeten er boven gaan staan en we moeten een volgende stap maken naar de toekomst. Omdat die nieuwe generatie, mijn neefjes, mijn nichten, de kinderen, kleinkinderen, die verdienen een gelijkwaardig en een perspectief van hoop. En die hoop en liefde vind ik dat we die mee moeten geven in de volgende generaties. En hoe dan concreet verder als je die woorden van John Leerdam hoort? Ik denk dat het heel erg belangrijk is, er is leiderschap getoond vandaag. Maar dat gaat verder dan alleen erkenning en excuses. Het gaat ook over in je beleid racisme en institutioneel racisme en discriminatie uitbannen. Het gaat over het wegwerken van achterstanden. Maar het gaat ook over samenleven, weten wat elkaars geschiedenis en onze geschiedenis is. Dus er is nog best wel veel werk naar die komma. Zeker, dank voor nu. Dagmar Oudshoorn en John Leerdam. Dank u wel. Ja, op het Kitty Kotti Festival op het Museumplein kon ook worden meegekeken naar de herdenking. Ja, en dat meekijken gebeurde via dit grote scherm naast het podium. Er klonk applaus en gejuich toen de koning kwam met zijn excuses. Ook hier is meegekeken. Dames, hoe heeft u gekeken? Ja, met een goed gevoel. Ik had niet verwacht dat het excuses er zou komen. Ik had het gehoopt. En het is gekomen en heeft het heel mooi gedaan. Prachtig verwoord ook. Dit is verbroedering. En weet je, de handen samensteken met elkaar. En het is een nieuwe start. En ik geloof dat we hier naartoe hebben gewerkt. En dat iedereen ook erkent wat er gebeurd is. Sommige mensen zijn ontwetend. En dat begrijp ik, maar je moet er wel voor openstaan om te weten wat er gebeurd is. Want pas als je weet wat er gebeurd is, dan kan je er naartoe werken om iets nieuws te beginnen. En zo leer je de mensen ook kennen. Prachtig verwoord. Het is liefde. Het gaat allemaal om liefde draait het. Dus, en als je liefde hebt voor een ander, kan niks meer stuk gaan. En welk gevoel kregen jullie, ik kijk ook even naar jou, toen de koning dan die excuses uitsprak? Ja, dat was heel mooi om te zien. We hadden het niet per se verwacht, maar uiteindelijk toch excuses gekregen. Dus dat is heel mooi dat we dat hebben mogen meemaken vandaag. En nu samen vieren met elkaar? Ja, zeer zeker. Zeer zeker. Historisch moment. Ja, dat is het ook. Ja, want hier zaten we al jaren op te wachten. Nu nog een vrije dag. Maar eerst feest vieren nu. Feest vieren. Ja, we zijn dankbaar. We zijn dankbaar. Dat is mooi. Dank u wel. Dank u wel. Ja, positieve woorden over de toespraak van de koning op het Museumplein. Hier in het Oosterpark is het défilé dus begonnen. Mensen kunnen bloemen leggen en langs het slavernijmonument lopen en napraten over die toespraak.
Wij stoppen met deze uitzending vanuit het Oosterpark. Maar straks zijn we er weer met een programma vanaf het Kitty Kotti Festival, waar Malou dus is op het Museumplein. Ook weer rechtstreeks en dan vanaf 7 uur vanavond hier op NPO 1. En ook live vanaf dat Museumplein, maar dan al om 4 uur een speciaal programma van NOS op 3 en NOS Stories te volgen via YouTube en Instagram. En verder vindt u al het nieuws en de reacties natuurlijk op nos.nl en in onze app. Graag tot straks. Nog een fijne middag. Vandaag sta ik hier voor u. Als uw koning en als deel van de regering maak ik vandaag deze excuses zelf. Altijd. Overal. NOS. Hoor je mij? Hoe heeft u naar de koning geluisterd? Ja, 1 seconde, ja. Hoe heeft u naar de koning geluisterd? Nou, ik moet zeggen dat ik met een vooringenomenheid hier was op deze dag. Omdat ik nog steeds achter de komma van premier Rutte nog wezenlijk niet zie gebeuren. Als het gaat om rechtsherstel, als het gaat om de dingen die we daadwerkelijk nodig hebben. Om te erkennen dat er een misdaad is gepleegd en dat wij de nazaten weer kunnen bezig met restauratie als het gaat om de gemeenschap. En ik dacht, de koning komt en we krijgen dan weer een praatje. Want in dat van Rutte was er ook een disclaimer als het gaat om misschien een claim tot herstelbetalingen. Maar ik wil graag weten, wat deden de woorden van de koning wel? Nou, ik werd geraakt. Ik werd geraakt. Iets wat ik dus eigenlijk niet had verwacht. Eerlijk. Wat raakte u? Ik denk dat ik toch een grote mate van oprechtheid heb mogen bespeuren in zijn praten. Dus dat heeft me wel, ja, maar het heeft me wel wat gedaan. En ik hoop daadwerkelijk dat het alleen niet bij woorden blijft, maar dat men daadwerkelijk gaat kijken van wat is die doorwerking? En wat gaan we doen voor de mensen waar het om gaat? Dat is wat ik hoop. Dank u wel. Even volgen nog, als je wil. Wil je hem nog even volgen? Als hij, misschien gaat hij nog... I'm so sorry, we can't make a translation because we don't have the equipment here. I'm so sorry. Nou ja, dit heeft niet echt... Wil je hier blijven staan of op een andere plek? Hi. Ja, maakt er niet uit, hoor. Een beetje met het monument wil ik in de achtergrond. Ja. Dank. Succes met uw werk. Ja, u ook. Succes. Ja, en als ze nog iets gaan doen of nog naar het monument, is het mooi om het af te maken voor de montage. Want dat zeg ik vooral tegen Martijn. Ja. Daar misschien... Niet? Nee, dank u wel. Mag ik jou wat vragen? Wat is de vraag? Ja, jij wel. Nee, ja, nee. Hoe heeft... wat vond u van de woorden van de koning vandaag? Nou, dat is inderdaad een goede vraag. Want ik had toen hij binnenkwam, had ik zoiets van oké, ik zat daar maar en zo vol in afwachting. Maar bij mij was het belangrijk dat hij het woord vergiffenis
Dat was bij mij alles. Ik heb echt het gevoel dat we daar ook op zaten te wachten. Dat je niet alleen pardon, maar het woord vergiffenis was heel belangrijk. Daar word ik echt emotioneel van. Dus heel mooi gesproken van de koning, zeer zeker. Het is heel anders als excuses aanbieden, maar dat je echt zegt van I'm sorry. Dus het heeft heel veel meer kracht, dat woord. Dus ik ben er heel blij mee. En ik ben hier namens Aruba. Ik ben gisteren ingevlogen om hierbij te zijn, dus ik ben echt heel emotioneel. En heel blij om dit mee te kunnen maken. Allemaal mooie mensen en echt het gevoel van vrijheid. En hopelijk dat er hierdoor veel meer gaat gebeuren en dat er veel meer begrip is. En ja, dank u wel. Ja? Meestal bieden de mensen niet zo aan. Nou, ik wil geen politieke... Ik moet per se vragen naar reacties op wat de koning gezegd heeft. Ja. Dus persoonlijk is dat Ah, meer oké. dan... Prima. Ja. Prima. Dan mag ik één ding? Oh ja, zij is van Curaçao, dus het is ook goed dat... Ja, we hadden net Aruba. Ja.